Zie hier ook die leuke bakfiets. Het is bijzonder leuk in Nederland. Het transport die wordt gebruikt met de fiets. Ik zeg de bakfiets, dan hier ook aanpassing voor met het kind. Dat is wel bijzonder leuk. Voilà, ondertussen hier in de AH. Natuurlijk, als ik voor brood kom, kan het niet anders dan iets anders mee te doen. Want er is altijd iets interessants. Zie hier, 1 + 1 gratis. Voilà, en nu richting het brood. Altijd perfect ovenvers. Ja, want het is hier ook een ruime bakkerij natuurlijk. Hier de Albert Heijn zelf bakken ze het brood. Dus heel ruim, veel keuze. Ook natuurlijk veel keuze van ingepakt brood. Melk. En nog wat melk in reserve. En dat is het. Ja, en ze hebben walnoten in de Albert Heijn. 2 voor 4 euro. 2 zakken à 200 gram. Ja, dat is interessant. Voilà, het is kassatijd. Ja, even geduld. Voilà, dat was het. De AH aankopen, voornamelijk brood. Steeds om terug te vertrekken. Voilà beste mensen, dat was het. Even heel snel naar de supermarkt voor brood. Vers brood natuurlijk. Tot later.